Goedenavond iedereen, mijn naam is Lisa Asselbergs. Ik ben Miss Wellness Media 2019 en we zijn hier vanavond aanwezig op de persvoorstelling van Miss Wellness Beauty, de nieuwe finalistes. Ik heb hier bij mij Gwenny Hensels. Dag Gwenny. Hallo, goedenavond. Ik heb er juist een beetje liggen luisteren en ik heb vernomen dat jij al enkele wedstrijden gedaan hebt voor de Wimpers. Ja, klopt inderdaad. Ik doe regelmatig zowel live als online wedstrijden eigenlijk. Dus dat houdt in dat je beoordeeld wordt op een aantal criteria. Denk aan de snelheid, ook het plaatsen van stickies, daar krijg je dan weer punten voor af. En uiteindelijk wordt dan degene met de meeste punten de winnaar, zeg maar. Dus jij bent al een enkele wedstrijden gewoon. Heb je dan ook minder stress voor deze wedstrijd? Of? Ja, klopt inderdaad. Dus dat heeft allemaal zijn voordelen, om het zo maar te zeggen. Dus ik heb dan wel mijn eigen kunnen trainen op het feit om minder stress te hebben voor wedstrijden zoals dit, onder andere. Dat is zeker mooi meegenomen. Absoluut. Hoe zie je jezelf binnen 5 jaar staan, binnen 10 jaar? Hopelijk ook mijn eigen wimpermerk. Zoals ik daar straks ook aangaf, vind ik het heel belangrijk dat wij gewoon samenwerken in de beauty sector. Omdat uiteindelijk raak je het verste door samen te werken dan je op een eiland te verplaatsen en eigenlijk je eigen ding te doen, want daar kom je nergens mee. Een eigen merk lanceren, dat klinkt wel heel ambitieus. Ja, absoluut. Dus ik vind altijd dat iemand zijn grenzen moet verleggen. Dus hoe hoger de lat, hoe beter. Dus. Mooi, mooi. Mooie vooruitzichten alleszins. En reizen, doe je dat graag? Want je werkt veel, denk ik dan, als je zoveel wedstrijden doet. Ga je veel op reis? Eigenlijk wel, omdat veel wedstrijden ook in het buitenland doorgaan. Dus dan ga ik wel regelmatig ook daar de conferenties bij wonen en dergelijke. Amai, dat is heel leuk om te doen. Oké, fijne avond nog hier. Je hebt dat al heel goed gedaan. Ik wens je nog veel succes in deze trip en bedankt voor het interview. Dankjewel.